Ze heeft een maand geleden haar bovenbeen gebroken. Ze had geprobeerd op het fietspad een egeltje te ontwijken. En dat was gelukt. Er moest een pin in het been. Zo'n pin wordt met een hamer dwars door je bot geslagen. En dat gebeurt meestal onder narcose. Mijn zusje zouden van tevoren absoluut zeker weten dat ze tijdens de operatie niet wakker zou kunnen worden. De dokter had gezegd, komt wel eens een enkel kindje voor, maar... Voordat de arts zijn zin had afgemaakt, rende mijn zuster met haar gebroken been het ziekenhuis uit. Van Gouda naar Haastrecht. Dat is 8 kilometer. Het is uiteindelijk allemaal goed gekomen. Ik ging bij haar op bezoek in het bejaardenrevalidatiecentrum voetje voor voetje. Omdat mijn zusje nog aan het water trappelen was, moest ik wachten in een halletje. Er zat een handvol mensen op te scheppen over hun kwalen. Een vrouw had nog een half nier, waarvan ze zei dat die werkte als een tierenlier. Er stond een man die niet kon zitten vanwege flinke zwelling in zijn balzak. Een bult zo groot als een kaviaar. Of we hem wilden zien. Een dame vertelde over haar seksuele problemen. Haar man kreeg, zo zei ze tijdens het voorstel, telkens weer de slap lach. Waarom moet hij dan zo lachen? Vroeg ik. De dame vertelde dat ze haar borsten ietsjes had laten vergroten en daar nu vanaf wilde. Omdat, als haar man erin kneep, ze allebei piepten. Wat hij toen. En nu, vroegen ze aan mij, wat hebt u? Ik heb een zusje. Daar was ze weer, met een bloemetjes badmuts op. Kom Herman, er is een optreden in de koffiekamer. Op een verhoging stond een gemengd koortje van 80ers. Zinje Jong uit Harlem. Ze werden begeleid door 3 zombies uit Vleuten. Ze speelden een half uur durende versie van... En dan nu mijn tweede toegift. Inspin de bochtraad in, uitspuit de bochtraad uit. Voor mijn oudste dochter Babette zong ik altijd weer: hé, hey, klein meid, op je kind. Voor mijn oudste zoon Valentijn zong ik altijd: zeg, roodkapje. Voor mijn jongste dochter Anne zong ik: Anne. Voor mijn jongste zoon Merlijn zong ik en zing ik nog steeds: als hij kon toren, kwam alles voor elkaar. Als hij kon toren.